Het moet toch gezegd worden, ik heb in mijn stad 11 jaar lang een gedoogbeleid ervaren rond kraken. En als deze meerderheid, als dit parlement erin slaagt om een wet te maken om kraken aan te pakken, dan zegt de burgemeester van Gent, goh, die wet is niet streng genoeg. Maar dan zeg ik, wat doet de fractie van de burgemeester hier in dit parlement? En wat wil de SPA eigenlijk als het gaat over kraken? Dat is mij nog altijd niet duidelijk. We hebben heel veel debatten gehad in de commissie. We hebben een tweede lezing gehad. Maar wat de SPA met deze problematiek wil aanvangen, dat is mij niet duidelijk. Maar ik ben benieuwd inderdaad, mevrouw Temmerman, om dadelijk te luisteren naar jullie inzichten. Oui, simplement une petite remarque. Je trouve que c'est en train de tourner un peu à une espèce de mini conseil communal gantois ici. Je trouve que essayons de ne pas trop parler de Gand, parce que vous êtes beaucoup ici d'être de Gand, n'est-ce pas, Monsieur le Président? Mais vous parlez du bourgmestre de Gand 4-5 fois, vous le critiquez, il ne siège pas ici, il ne sait pas se défendre. Je pense que vous devriez un peu changer de terrain et rester sur le niveau fédéral, Monsieur. Ik had van de PS inhoudelijke argumenten verwacht, maar die heb ik niet gekregen. Gent is de mooiste stad van Vlaanderen en de derde stad van de... Nee, wij willen Gent... Ja. Er is, collega's, er is een... Un petit moment, chers collègues. Monsieur Thibault demande... Monsieur Thibault et personne d'autre. Mais je vais intervenir une dernière fois pour dire à mon collègue que Gand est une très belle ville où j'aime beaucoup aller et qui est très très bien gérée. Meneer Termont heeft dinsdag op de radio gezegd dat hij, wat die onbewoonde panden betreft en die termijn van 8 dagen, dat hij dan niks vindt en dat hij voorstellen gaat doen aan de SPA-fractie. Ik zat heel de tijd te wachten op een amendement van u wat dat betreft. Bent u, zoals meneer Termont, voorstander om die termijn terug te brengen naar 12 uur? Een laatste punt, meneer de voorzitter. U zei daarnet, mevrouw Lambrecht, in uw tussenkomst, wij maken in Gent een politieke keuze. En die politieke keuze, dat is uiteraard mogelijk, op lokaal niveau ook. Maar als kraken een misdrijf wordt, hoe kunt je dat met een politieke keuze gaan bepalen en daarvan afwijken? Als het een misdrijf is, straks wordt het een misdrijf. Hoe gaat u dat lokaal met uw politieke keuze invullen? Ik ga mijn collega met de breedste smile toespreken, collega Lambrecht. Ik heb u gewoon een heel concrete vraag gesteld. Uw burgemeester, mijn burgemeester, die heeft dinsdag gezegd, die 12 uur, dat moet er komen, die 8 uur, dat is voor mij onwerkbaar. Waar is uw amendement? Dat is mijn vraag.